Hallo allemaal. Vandaag maak ik een maxi-bouw en een maxi-lumpia. Als het zomer is, wil ik gewoon seizoensgroenten koken. Laten we beginnen met de maxi-bouw. Schil de komkommers en snijd de uiteinden eraf. Schep dan het vruchtvlees eruit met een lepel en snijd in dikke repen. Laten we verder gaan met de wortelen. Schil ze en snijd ze in dikke repen. Snijd de rode uien in ringen. Dan snijden we de tomaten doormidden. Rasp de kool. Voor de marinade hakken we het varkensvlees en overgieten het met sojasaus. Rasp de gember en voeg de knoflook toe. Doe er ook wat zetmeel en water bij. Meng het met je handen. Snijd vervolgens de wortelen en paprika in reepjes. Snijd de ui in ringen. Giet olie in een hete pan en bak de wortelen. Voeg na 2 minuten de ui toe. En de paprika na nog eens 2 minuten. Bak het aan. Stoof nu het gemarineerde vlees. En meng het met de gebakken groenten. Voeg tomatenpuree, azijn en water toe. Koken tot het gaar is. Voor het deeg meng je warme melk met gesmolten boter, suiker en gist. Laat het 15 minuten rusten op een warme plaats. Voeg zuiveringszout en bakpoeder toe aan de bloem. Meng en laat een uur op een warme plaats staan. Rol een plat brood uit en bestrijk het met olijfolie zodat het niet kleeft. Stoom het 25 tot 30 minuten.
laten we overgaan tot de assemblage. Maak lage kool, komkommers, wortels, uien en giet daarna de saus erover. Leg de tomaten op en bedek met de andere helft van het brood. Onze grote versie van een standaard bao is klaar. Mijn gerecht is meer dan een meter lang geworden. Dat is nog eens een verschil. Laten we verder gaan met de lumpia. Om die te maken heb je een voorraad van ongeveer 8 kilo groenten nodig. Rode vis, roomkaas en rijstpapier. Ik heb de lijst van levensmiddelen en hun hoeveelheden voor beide gerechten zoals gewoonlijk in de beschrijving hieronder gelaten. Laten we beginnen. Schil de rabarber. Hak de paprika's. Schil de komkommer en snijd ze in reepjes. Laten we ons ontdoen van de graten in onze vis. Maak de tafel vochtig met water en leg er rijstpapier op. Besprenkel het ook met water zodat het doordrenkt raakt. Leg de kool, komkommer, rabarber en paprika op het rijstpapier. Dan komt het lekkerste gedeelte: roomkaas en vis. Wikkel het in en leg er rijstpapier op. Besprenkel weer met water. Mijn gigantische veggie cocon is klaar. Voeg wat saus toe en je kunt ervan genieten. Als je mijn video leuk vond, druk dan op de duim omhoog en abonneer je op het kanaal. Er komen nog veel interessante dingen aan.